Ja, welkom bij alweer een bomvolle uitzending van Vastelovend Gasten. We gaan vandaag de LVK-uitslag voorspellen. We hebben een artiest die de LVK-finale net niet had gehoord. En we hebben een oud LVK-winnaar hier. Thij en Marijzen in de studio. Ja, daar maken we inderdaad wel even voor applaudisseren. En de Michel is hier van Café Oud Lemiers. Michel, en het is meteen het enige café, dus het loopt helemaal storm bij u met carnaval. Het is nog het enige café in Lemiers, ja. En ja, alle activiteiten die moeten bij mij plaatsvinden. Hoor. Dus... Vervelend, hè? Of niet? Nee, voor mij niet. Misschien voor de vereniging wel. Misschien gaan spelen gewoon. Maar het is wel leuk. We werden goed verder. We hadden een goede samenwerking. Dus we hadden geen problemen met elkaar. En wie leeft de carnaval in Lemiers? Heel goed. Ja, ze hadden heel veel activiteiten. Dus we starten volgende week vrijdag met de receptie. Zaterdag is oude verbouw. En de week erop. En dan begin van het 3 november. Februari, dan gaan we voor de bejaardenzitting. En dan gaat het beginnen. We gaan voor zaterdag gaan voor de Freeway Orkest. En zondag gaan voor jeugddisco vanaf 16 jaar. Het gaat los bij dich en nu moest je al werken. Gelukkig ben je zelf al prins geweest in 1976 ben ik prins geweest in Lemiers. Dus dat is al een mooi tijdje. En we hebben nog veel carnavals metgemaakt. Dus, wie was dat toen in 1976? Wie denkt ze er aan terug? Oh, daar heb ik heel goede herinneringen aan. Want het enige goede herinnering, we gaan de vrouw die had ik daar overgehouden. Aha, nou ja, beter ken het hoors niet. Ik zou zeggen, dit is een ideaal moment voor de bumper. Oh, wat een drukte vandaag. De Slaaibuk of de Slaaibuk, die zijn hier uit Ambi, uit Ami. En de jeugd uit Ami die is zeer sportief, hè? Ja, Wie sportief? heel sportief. En doe ook, hè? Ja. Hebben ze echt op geselecteerd op die sportiviteit, zoals het bijna denken. Volgens mij kent je nog het Prinsenshop en Prinsessenshop Subi het Circus. Laat maar zien wat je hier kent. Wacht, zou ik dat even vastpakken? Zal ik even aftellen? 3, 2, oh! Hey! Eens kijken of de groenteprins van Ami dat ook kent. Ja. Nee, dat wordt. Ja, net weten. Ik heb gehoord, ze hebben echt de ganse hut verbouwd, hè, sinds de prins is. Ja, met dank aan de scouting. Ja. Ik heb een indoor camping inmiddels met kerstboom en alles erop en eraan. Kampvuur erbij, dus hartstikke gezellig. In het huis, in de woonkamer. Midden in de woonkamer, ja. De moster gaat voor u voor hebben om prins te weren. Wie zit dat in Oost-Maland? Wie zeg je dat toch alweer? Oesja? Oostmaland. Ja, hebben ze de ook de hut verbouwd? Ja, minimaal ongeveer. Ja, wat hebben ze gedaan? Nou, een flinke spotlight erop gezet in elk geval. En een goed bord met zijn arm en je hebt slingers eromheen en lampjes. Ja. U huurt dat toch, hè? Kleine prins van Oesh... Ja, dat is toch even lastig voor mij. Is het een leuk prinsenkoppel? Ja. Ja. En wat bent u voor een prins? De jubileumprins. De wat? De jubileumprins? Want je bestaat 5 keer 11 jaar, hè? Ja. Dat is wel extra speciaal dat ze echt ervoor gevraagd hebben. Een groot applaus voor de jubileumprins, prinses en grote prins van Oesmalen. De prins uit Vols en de prinses uit Vols zijn er ook, van de Rimpieten. Hier kent ook spagaat, kent je dat ook? Nee, in godsnaam niet. Dat is een van Helenetje nog. Prinses? Nee, dan. Nee, dat niet. Maar ze kunnen wel goed zingen in Vols. Ze hebben een eigen liedje, maken er elk jaar, hè? Voor elk jaar een slager. Dus, ik zou zeggen, prins, prinses en de rest van de club. Erbij komen. Vertel even samen af. 3, 2, 1. Begin maar. Lekker de jeugd, dat is toch hoe het hem jeet. Vuurt het nu alles verjezen, de welt die had al je nog leed. Los uur het slok verdragen, Brüse, dat brengt ons niet wie. Kreeg dus een zeeën en herren, hier is de carnavalsie. Applaus! Geweldig. Kennen ze ook zo goed zingen in partij? Nee, zou ik maar laten. Hier zit de prins en prinses van Partij Witte, maar ook de gemeente prins en prinses van... Gemeente Gulpen-Wittem. Precies, wie heb je dat gefixt? Oh, dan jacuzzi gesprongen, hè? Vertel. Nou, met de opkomst Friends en vroeg naar jacuzzi gesprongen.
Ah, wat leuk. Ja. Heb je er toevallig een jacuzzi? Nee, helaas. Maar dat staat misschien ook op het wensenlijstje. Dit stinkt er zeker ook op, hè? Prins en prinses weren. Waarom wordt dat zo'n lang gekoesterde droom? We zijn allebei jeugdprins en jeugdprinses geweest. En vooral altijd de wens en ook grote prins en prinses, ja. We hebben ze met de carnaval leren kennen. En Ah, kijk, de carnaval. Ik ken zo romantisch. Ze hebben zich met carnaval leren kennen, net zo wie de barman van vandaag. Waar misschien ook nu je liefdes geboren weer. Dat is vrijdag op het LVK Zeker. in Venray. Zeker. Ja, we zien halverwege de week van het LVK. De finalisten zien bekend. Dat is altijd een mokerslag natuurlijk voor degenen die niet doorzien. Ruud Kleine, adjunct, eindredacteur van de Vastelovensredactie. Dames en heren, Ruud Kleine. Ja. Met zijn kritisch oogjes gekeken naar wat er in die finale zit en wat het verschil is met vorig jaar. Wat viel zich op? Nou ja, vooral dat de liedjesmakers die ze zouden verwachten er eigenlijk wel weer in zitten. Op in en noor. Waar die liedjes zijn gebleven, weet ik eigenlijk niet. Maar misschien zijn ze niet ingestuurd, dat kennen. Of ze worden niet groot genoeg, of vonden ze zelf niet groot genoeg. Wat wel leuk wordt, is dat de stichting LVK zegt voor gewoon dit jaar enorm op de teksten letten. En dan zouden ze dat natuurlijk moeten terugzien in de finale van nu. dat die teksten beter zijn. De jaren 70. Ja, precies. Dat de teksten nu beter zijn. Bijvoorbeeld wie in de finale van vorig jaar. Ik kan alvast verklappen, dat is wel zo. Maar dat wil niet zeggen dat er vorig jaar niks in zat van leuke teksten. Laten we even naar de nummer 2 gaan. Ja. Wat niet is. Dat kan nog komen. Ik heb het rood Ja, 2 keer in de catchphrase achter elkaar. Catchphrase is groot bladvuur, pakkende zin. Dat houden ze natuurlijk slim gedaan. Sjajoet hou af nog net misschien al af. En wat net is, dat kan er komen. Dat blijft alle nu wel hangen. Zo nog gaat in die finale uit Kerkroo er neer met de Vladimir actueel thema voor Limburg. Loes er even met. Limburg is de kriet en de helle. Er sluiten onze jazz af. Dat zal lekker je bier wel vertellen. Drink die geen wodka en hou af. Vladimir, van ons Christus de Vladimir. Vladimir, du Christus de Vladimir. Ja, het wereldneutskunst zo naar Limburg. Hè. Vladimir Poetin natuurlijk, de kiet geen Vladimir. Nou, lees de tekst maar eens rustig door. Voor de Luut net uit Kerkroo is het misschien slim om dat even online te doen. Gewoon van dit jaar. Ja, dan kunnen ze toch wel echt van alle sterke leukigheden. Laten we even gewoon leuk graag beginnen met de breurkes uit Panningen. Maas, koning, keert over met het veer. Hey, hey, hey. Het ding dat hij zo zalig op en neer. Hey, hey. Ja. Wat vindt ze? De Welske, dat maakt het al tof. Wals is leuk, zie ze natuurlijk net zoveel. Volgens mij zitten er 2 nu in de finale. Katja Hens vind ik ook erg leuk. Leuk Welske, zeker. Schoenkelend beerschoen zit erop. Ja, maar hij had ze dus de oer-Limburgse Maas, die werd ingezet om te gaan schoenkelen. Want vergrond met de veerpont en die gaat natuurlijk van links naar rechts. Nou ja, leuk bedacht van Mark van Mullenkom en ook van Robert Jansen. 3 Welskes trouwens. Zit er 3? Oké, nou. Irene Lally, ja, natuurlijk. Ja. En dan hebben we een favoriet misschien van dit? Nou, in ieder geval waar ik van vind dat de tekst echt het allerbeste in elkaar zit, is dit jaar van Paul en Leo uit Heerlen. Doe zo met. Wat maakt dat nou goed? Nou ja, kijk, deze 2 bloeddorstige types die harken eigenlijk alle clichés die ze in Vastelovensliedjes tegenkomen, harken die op. Dat werd op de kist gehouden. Ja, dat doen we met Vasteloven. Maar de kist gaat dan daadwerkelijk op en dan komen de vampieren doen. Nou, dat soort leukigheden, daar zit de tekst vol met. Gang eens even goed naar luisteren. Ik denk echt dat het hoge ogen gaat gooien. Moet ik mijn favoriet nemen? Althans, het liedje wat het beste blijft hangen, ja. dat is De Klomp. De Klomp. De anti-LVK's. Ja, dat is anarchie. Maar die kennen we dus eigenlijk van de rotzooi dit toe, zo'n beetje. Hè? Dat is... Ja. Een totale chaos. Dit is alternatief LVK eigenlijk. Hè. En ze hadden natuurlijk links en rechts gaat rotzooi gemak. Op optredens, daar hadden ze ook kritiek opgekregen en rekeningen van het poetsen en dergelijke. Die zijn allemaal opgeschikt. En dit jaar hadden ze een leuk finale liedje waarin ze zichzelf op de hak nemen. Want ze maken overal rotzooi en dat geven ze ruiterlijk toe. Maar ook de ganse Vastelovenswereld eromheen die door net zo goed tegenkomen. Loes er even met. Is dat nu goed? Is dat nu vasteloven? Moet dat nu echt dat even toch alleen maar klachten? Of is dat nu leuk? Is dat nu vasteloven? Jouw wand oprecht en joeks en pech, de kinderen lachen is toch dom. En of dat een mijzelf is
Blijf hangen, maar het gaat ook nog ergens even. Ja, het is nu natuurlijk even afwachten wie ze zich dadelijk op de grote LVK-bühne in Venrooy gaan gedragen. En of het publiek dat druk of niet, ik ben er erg benieuwd. En ik hoop toch dat ze een beetje richting de grens gaan. Dat zou leuk zien. Ruud, tot slot, Ja. gaan Venlo's liedjes, die wilden de afgelopen jaren juist die poppyklanken populair waren. Ja, dat is vastelovend schön en het is chic, maar het moet een beetje een randje aan zitten. Venlo doet die best. Dus ik denk zo niet. Geen Venlo's leedje, geen winnen. Ja. Ben je wel? Moet ik het hopen? Ja? Allee, Paul en Leo. Paul en Leo Hoppakee. winnen het LVK! Wow! Ja, dat moeten we eigenlijk precies weten, want het is 11:11 tijd voor het platenhukske, maar hier is tijd voor een... Bumper! Hey! Ja, toch een opluchting dat we weten hoe weer het LVK gaat winnen. Platen draaien, dat is tegenwoordig wel helemaal hip. Moet ook En dus echt alles hebben we- zelf doen hier. Ja, die moeten alles zelf doen, Henk. Dat is een do-it-yourself Geen show. budget voor dit programma volgens mij. Goed. Platen zijn hip. Ja. We hebben aan dich gevraagd, hoe is het oude carnavalsplaten uit de kast? En die heeft zich volgens mij laten inspireren door het LVK-thema. Door het LVK, ja, herkent ze, gewoon de naam even weg, herkent ze deze dame? Ja, volgens mij worden die gisteren hier, of niet? Die was gisteren hier, maar dat is een paar jaar geleden al. Ze hadden een grote hit gehad, ze kwam uit Geleen, met dit liedje. En misschien als je het kent, zijn er even met. En het is, de Ja, dame verloos is, is. maar dat wil ze niet verklappen. Het is wel wat zonkelen deze trap. Jonkelen? Ja, komt ze! Met vaste ja. Iedereen kent dit, tenminste van mijn leeftijd kent iedereen dit. Dit is Irene Lar die met Vastelovend ben ik geboren. Het is een echte klassieker, hè? Ja, het is een klassieker, maar het is natuurlijk ook een cover. Jij er een hitje met in 1979 en nu staat ze op de finale van de LVK. Precies, het is ja, toch wel eigenlijk, ja, die heeft van alles bereikt. Ze heeft metgedaan en ze heeft gespeeld in Pruisen, ze heeft zijn groot succes gehad. En nu weer op het podium van de LVK-finale. Ze noemt het zelf ja, een hoogtepuntje in haar carrière. Ja, heel bijzonder. Deze dame, die gaat mij uit de branche helpen. Want we gaan op 2 plaatsen tegelijk zijn dit jaar bij het LVK. We gaan backstage en we gaan op het podium zien. En ik kan me, ondanks het feit dat ik er genoeg kilo's voor heb, niet opsplitsen. Het duo Hoeverkracht, Hoeveel kracht, ja. En Beppie gaat op het podium presenteren. Maar Beppie heeft ervaring met het LVK. Want met dit liedje won ze het LVK in het seizoen 85-86. Hup, pleitje erop. Allee. Allee. Het is allemaal live. Het is een Inderdaad, plaat, ja, hè? joh, Komt het is ie? een plaat. Ik denk niet dat veel mensen dit kennen. Ah. Welske weer. Hey, ik heb allemaal Welskes vandaag. Is dit een heel bekend liedje van Beppie? Maar. Ze had al eerder LVK-ervaring, want in 1981 deed ze ook mee met het LVK. Allee, pleitje gang traaf. Ja, dit hoesje moest ze echt zien. Beppie Kraft en her Power Sisters. Ja, kijk, hou je hem even voor de camera, gewoon ik hem opzetten. En dan wordt ze dus tweede met. Eerste wordt de Vastelovend jaar bij Limburg. De enige keer dat er een munje het LVK heeft gewonnen. Maar deze kent ze denk ik wel. En dit is ook een echte powerplaat? Ja, luister maar eens. Dit kent ze. We hebben volgens mij een verbinding met de stereo. Dat zit vaste Loven in de loop. Dat zit vaste loven in de loop. Ik maak mijn andere buiten. Tijd voor de volgende plaat. Ja, er zit volgens mij moet de audiotechniek maar zeggen. Kijk, er zit een los contactje in de aansluiting. Kijken of we die laatste plaat nog kunnen Ja, draaien. ik weet niet. Dit is natuurlijk super bekend. Dit is de allereerste winnaar van het LVK Awards. Het bekende nummer natuurlijk van IJzer tot de Mokerij, geschreven door Jean Ellemé Zaliger, samen met Bert Salde. Maar de B-kant, je moet niet aan de ding stoten, want dan sluit de plaat even. De B-kant is geschreven door Phil Schaken. En Phil Schaken, die dus 40 jaar geleden het LVK Bino won. Dat doet dit jaar weer met het LVK. Maar met wat voor liedje won hij 40 jaar geleden het LVK? Het zijn plaatspeler was niet in de steek leer. Oh. Hij moet even op gang komen, geloof ik. Limburg vastelovend is super bekend. Dat nemen ze. En nu de Super Jornodato weer in de LVK-finale. Ik ben ook heel benieuwd om hem te ontmoeten, want dit is een man die mij 40 jaar LVK-geschiedenis uit de deur kent door. Henk, viert het vanuit de bumper gewoon. Wist u in welk jaar Tij en Marij het LVK hebben gewonnen? 1997. Oh, nee, tijd voor de bumper!
Tij en Marij die zien in de buurt. Ik schakel even over naar Jolien Linsen. Jolien, heb je Tij en Marij al gevonden? Ja, ik ben ze eigenlijk heel druk aan het zoeken. Tij en Marij, kom snel en breng ons het verlossende woord. In welk jaar heb je hier het LVK gewonnen? In 1993! 10 punten voor Tij en Marij. Ja, je zit dit jaar 30 jaar samen. Dat is nogal get, hè? Ja, dat is een hele lange tijd. Maar als het zo afwisselend is, zo wie we het doen, dan blijft het alleen maar heel leuk en dan kan het heel makkelijk 30 jaar volleiden. Nu zag Thijsjes, ja, het is heel vervelend om met die Marij samen te zien. Ik weer daar veel betaald, dat is natuurlijk allemaal onzin. Maar er moest er natuurlijk wel, het is een relatie, daar moest ze aan blijven werken. Hè? Wie doet je dat? Ik heb een hele goede chef en die chef er iedere week aan die relatie van het duo. Ja, wie duidt dat? Nee, gewoon open, eerlijk zien tegen elkaar, dingen uitspreken en vooral genieten van al die leuke dingen. Ja, en zo onder andere dit jaar met Dammekoer, dat je met. Wie heet dat? Ja, dat gaat heel leuk. We hebben tot nu toe volle zalen met lachende mensen die genoten hebben als we die spreken op het laatst. En voorheen hebben we alles meegedaan in de revue van de Tordezek, Paul en Leo. We zien altijd wel in voor een feestje op andere podia dan de podia die we normaal gewend zien. Ja, dit gaat nog makkelijk 30 jaar door. Een groot, razend applaus voor Tij en Marij. Dit is vastelovend van het allereerste oor. Met ons hart en ziel verbonden, de liefde van het jaar. Want die heb ik gevonden in de bonte onderrij. Die joeks niet eeuwig fijn, ik laat ik nooit alleen. Speel nog eens dat liedje en geniet van nou en heen. Ons vaste lovensliefde, ze blijft ons al te leven bij. Wat pap en mama zongen, in de kleuren van de tijd raakt nooit en nooit meer kwijt. Dit is vastelovend van het allereerste oor. Met ons hart en ziel verbonden, de liefde van het jaar. Want die heb ik gevonden in de bonte onderrij. Die joeks blijft eeuwig fijn, ik laat ik nooit alleen. Kijk toch eens dat snoetje, wie het leven en wie het lacht. Wie zobben in dat deuntje, dat kan wel treutje in de nacht. En dan op een uurtje, enkel smoel en ik kus dicht de schmink van die gezicht. Dit is vastelovend van het allereerste oor. Met ons hart en ziel verbonden, de liefde van het jaar. Want die heb ik gevonden in de bonte onderrij. Die joeks niet eeuwig fijn, ik laat ik nooit alleen. We hebben eraan gelachen en alles overleefd. We hadden ons stijl op en het wat tegeliefd. Dreuken op het eind, maar we zijn ons weer vastelovensvrienden. Dit is vastelovend van het allereerste oor. Met ons hart en ziel verbonden, de liefde van het jaar. Want die heb ik gevonden in de bonte onderrij. Die joeks blijft eeuwig fijn, ik laat ik nooit alleen. Dit is vastelovend van het allereerste oor. Met ons hart en ziel verbonden, de liefde van het jaar. Want die heb ik gevonden in de bonte onderrij. Die joeks blijft eeuwig
Jor nog niet. Tijn, Marij, dankjewel aan een geweldige vastelovend gewinst. Ja, en dan is nu het ideale moment aangebroken. Vuur. De bumper. De bumper. Ja! De Quinse Pris. Ja, dit is mij. Ik geef op mij. Hoe ga je? Kom, uit Vols. Het is Vols tegen Partij Witte. Ja, heb ik er nog? Ja. Blief stond. Ren je rot doen we. Zeg maar, G ziet allemaal voor deze prins. G ziet allemaal voor deze prins. En dan moet je oversteken als het antwoord toch Tor is. Dat is het eigenlijk. We beginnen met een stukje historie. Vandaag is Giel Belen gestart met zijn jaarlijkse afzeikactie van ons. De carnaval shit hit van het jaar. Laten we even Giel Belen gewoon afzeiken, oké? Giel Belen stond in 2000 op de boetezitting. Had zich keigoed voorbereid, had een leuk pakje gekocht. Had er ook echt zin in. Kijk maar. Kijk. Ja, dat begint al goed. Hij moest Singele Boom zingen. Bekkelijk liedje, couplet. Wieveel van de 8 regels van het eerste couplet had er goed? 2, dan moest ze ontstaan. Of meer dan 2, dan moest ze door ontstaan. Kom maar, bewegen. Blijf bewegen. Oversteken, 2, 3, 1. Kom maar, stik maar over. Hup. Dicht door. Ja. Oké, stoppen, gewoon tellen. Kom maar, laat maar komen. Giel Belen. En blijf bewegen. Nee. Zet alle zorgen lekker op de kist, ja. Die was goed. En die ook, is op 4. Nee. Nee, al niet. Vasteloven. Ja, Singele Boom. 3 keer goed, dus je hebt het allemaal fout. Geen maar allemaal gaan zitten. Ja, de Prins Truc, iemand die zit in de wedstrijd aan doen. Je moet toch daar zelf niet mee bemoeien. Zitten. Tweede vraag, 1993. Succesje van Tij en Marij. Maar Horst hadden ze dat niet gehoord, want Horst had Tij een int gemaakt aan Marij. Wie had dat gedaan? Marij opgehangen, moet geëgeld staan. Dan vindt Marij Horst in de Maas gekieperd. Dan moet geëgeld staan. Zeg maar, kom maar, bewegen. Ja, oversteken. Oké, we gaan naar het goede antwoord kijken. Laat maar komen, clipje 1993. Ik wilde nog even vragen. Dit is Tij rechts, Marij links. Blief zich mij trouw, wacht zich op mij. Hij wilde hem ophangen, kijk! Oh! Gelukkig is dat niet gelukt. Nemers had het goed. Gelukkig is dat niet gelukt, want later dat jaar wonnen ze het LVK. Maar in de zaal stonden mensen die Tij blijven bewegen. Tij er eigenlijk liever niet bij hadden gehad. Wie waren dat? Waren dat biasklanten? Uit de tijd dat Tij zelf ook in de bak heeft gezeten. Of waren dat de fans van het liedje wat uiteindelijk tweede is geworden? Zeg maar. Ja, de biasklanten. Biasklanten. Fans. De fans, laat maar komen. Goed lezen wat er op het spandoek staat. Je vrienden uit de Bijlmer. Ai. Dit is het goed. Laatste vraag, belangrijk. Kom door erbij. Spannend. Het zit als liedje niet in de finale van het LVK. Omdat ze u van magische krachten beschikken, Monique en Chrissy. Wat zijn die magische krachten? A, ze kunnen de tijd verschuiven. B, ze maken zich onzichtbaar. Sneller. Onzichtbaar. Laat maar komen. Let op de klok. Het is 12:04 daarachter. En nu is het ineens 4 uur. Let op de klok. Nu is het ineens 3:30. Let op. En nu komt het einde. Het is 4:15 en nu is het ineens 4 uur. Bizar. Daarom stond ze niet in de finale. Gij had het allebei fout. Ik haal de medaille lekker zelf, want ik heb er helemaal niks van. Dames en heren, dat was de Quinse Pris. Een beetje rust, want anders is de overhaangang altijd heel goed naar het baargesprek. Dus pak even de rust. Niet bewegen. Jolien, kom maar. Ja, ik ben even in hogere sferen. Ja, het LVK, het is de week van het LVK. We hebben het bijna over niks anders. Dus zou je bijna vergeten dat het ook de week van het KVL is. Het King of Vastelovens Liedjesfestival. Dat vind ik zondag plaats in Heel. En iemand die heel goed weet wie het is om op dat podium te staan van het KVL. En om te winnen, dat is Manouk Pluis uit Bunde. Manouk, leuk dat ze er is. Ja. Winnie worden er alweer als hebt gewonnen? Dat is 5 jaar geleden, in 2011. En toen was ze dus... 11 jaar, ja. Wat weet ze er nog van die overwinning? Oh ja, dat was heel spannend. Ik vond het altijd al eigenlijk heel graag. En ik zat in een groep 8. En het was de laatste kans om het dus nog met te doen.
En toen heb ik het gewoon gedaan. Ja, het was echt heel leuk. Ja, en er zijn natuurlijk ook groepen die meedoen, de hele klasse. En toen stikst je alleen. Ja, klopt. Dat was wel heel spannend, want ook nog veel meer gewoon in een groep geweest. En daar had met heel veel confetti gegooid. Gewoon bang dat ik zo uitglijden of zo. Maar dan sta je toch alleen, dat is natuurlijk toch anders. Maar ja, als ze er eenmaal op het podium staan, dan vult ze zich zo toe. Dus, Ja, je bent een echt podiumbeest, best wel al hun hele leven mee bezig. Dat we even terug gewoon in de tijd toen ze nog super schattig en klein was. Oké. Even kijken. Is dat nu leuk om zichzelf terug te zien, zo? Ja, toen vond ik het net leuk, maar ja, nu vind ik het wel leuk. Om te zijn terug. Dat ben echt altijd zo lang geleden. Ja, inmiddels is er een hoop gebeurd. Ja. Dat KVL had zich iets gebracht. Dus dat is in musicals, landelijk, in commercials, filmseries. Ja. Waar ben je op dit moment mee bezig, Manouk? In de Sprookjesmusical Pinocchio in het Efteling Theater. Oké, en dat kan ze allemaal combineren met school? Ja, waar. Dat gaat goed. Ja. Dat is 5 jaar geleden KVL. Wat deed ze over 5 jaar? Nu over 5 jaar? Ja. Goh, ja, dan hoop ik dat ik een opleiding volg. En wat ik later ook wil gaan doen. En, dat is dansen, acteren. Of zingen. In ieder geval gaat op een podium. Ja. Nog een tip voor de deelnemers aan het KVL zondag? Ja, natuurlijk. Ik denk dat vooral gewoon heel belangrijk is dat ze veel plezier maakt en er echt van geniet. Want ja, steeds maar één keer natuurlijk. En ja, het is wel super dat ze in de finale staan, want dat maakt net voor King en met. En natuurlijk ook wel een beetje ontspannen, want dat is ook heel belangrijk. Ontspannen en blijven lachen. Ja. Dankjewel, maar ook heel veel succes met die carrière. Ik weet zeker dat we de hier gewoon terug zien bij L1 en op allerlei grote podia in het land. Het is tijd voor te kijken wie origineel Limburg is. Kei origineel. We hebben zo'n foto op L11 Live op Facebook. Moesten reageren, moesten een soort van onderschriftje bedenken. En gisteren hadden we deze foto. Ik heb hem mee op Facebook ook. 2 broertjes. Die zitten uit te rusten, zeg maar, ergens in Maastricht. En die broertjes die hebben zich gemeld. Dat ziet geen. Miep, dat ben jij. Ja, dat ben ik. Wat deed je daar? Uitrusten. Van? Van de 11e van de 11e. Want jullie waren op de 11e van de 11e in Maastricht. Ja. En dat kwam eigenlijk door de prinses van Stijn. No, maar dat wist je toen nog niet. Nee, dat klopt. Ja, wat deed je door? Ik ging mijn verjaardag vieren. Ik ben de 11e van de 11e ben ik jarig. En die had je nog nooit gevierd op het plein. En dat waren een druim om dat ooit te doen. En je had nog een andere druim? Ja, ooit in een dag in een broedskleed rondtorren. En dat was die een dag. En dit waren eigenlijk ook broedsmeetjes. Ja, klopt. En ziet je nog steeds gelukkig getrouwd voor de nep? Ja, super. Ja. Gestrold ook, Gans. Laten we kijken wat Limburg heeft bedacht bij ochtfoto. Want geen was het op die... kijk of ik dat kan lezen. We zien het blijker dan de nieuwe vastelovensposter. Ja. Maar je boeien. Wat waren de tweede? Even kijken. Concurrentie voor Paul en Leo, het Paula en Cleo. Had Pascal Hinsen bedankt. Kinderen ook mee door. En de derde. Ik heb er nog een derde. Besteld en niet afgehold. Wow. Dit is eigenlijk de leukste, hè? Ja, de laatste heeft gewonnen. Die winnen de sleutelhanger. Die wordt op dit moment gebracht door Bas van der Zwaan. Ik weet niet waar hij is, want Bas van der Zwaan is altijd... On the way. Goed zo, dankjewel. Maak plaats voor de artiesten. Want er stonden echte artiesten achter ons. Die hoors in de finale van het LVK hadden gestaan, maar net niet. Nee. Waarom niet? Want het is zo'n leuk liedje. Ja, het is ook een superleuk. Volgens mij hebben ze zich... Jury omkopen. Ja, dat is de volgende keer. Doen we dat maar, hè. Weet je wie het doet? Want... Nee, ik heb dat ook nog niet. Je mag geen wal nog zingen voor deze mensen, dames en heren. Hey, zien ze! Maar een liedje dat eigenlijk in de finale had moeten staan. Ja. Oeh, Chrissy, jij moet niet. Samen in Schoonland, samen in Schoonland, samen in Schoonland. Samen is toch zonder als ieder wil zich lieben.
en Monique. Dat worden we weer voor vandaag, vastelovend gasten. Maar gelukkig hebben we morgen Frans Kronenberg. Ja, die komt op een blauw schuut binnen. Ja? We hebben Hermanie de blauwe schuut. Ja? En Miserabel, die komen net terug. Die komen net terug uit Australië. Op zoiets. Met Frans Kronenberg? Of? Ik weet het niet zeker, maar zoiets morgen in vastelovend gasten. Haaien!